dat je weer kijkt naar een nieuwe video van Life on a Budget. Ik ben Aleida en vandaag gaan wij geld wisselen, zodat wij in het volgende filmpje de juiste nominaties hebben om weer terug in de enveloppen te vullen. Aangezien wij niet meer naar de bank kunnen gaan om de juiste nominaties daar op te halen, wissel ik het dus met mezelf. En dan ben ik zeg maar mijn eigen bank van lening geworden. Dus laten we gaan beginnen. Ik heb hier wat geld om te wisselen. Dus dit gaan we gebruiken om onze bedragen wat kleiner te maken en ondertussen ook onze enveloppen wat uit te dunnen. Laten we even beginnen met deze map. Ik zal ze even andersom leggen trouwens, want dat is voor mij makkelijker. Anders zit ik er ook de hele tijd voor en dan moet ik constant door het geld heen vegen. En mijn trui haalt alles van zijn kant. Zo. We beginnen bij deze map. Hier zit heel veel kleingeld in, dus dat komt weer heel mooi uit. Ik denk ook niet dat we heel veel hoeven te doen. We kijken gewoon even hoe ver we komen vandaag. Auto-onderhoud. Ik heb een afspraak gemaakt. Maandag gaat mijn auto voor de keuring. Dus ik ben heel erg benieuwd. Even kijken. 2, 4, 6, 8. 9. Laten we die 10. En dan zag ik, even kijken, hier nog 2 van een euro. Dus dat is 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 euro. En even kijken, hoe ver komen we hier dan nog mee? 2. 4, 6, 8. Net niet, hè? Oh, wacht. En nog 2. Dus dat is, laten we tellen, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 18, 19, 20 euro aan kleingeld. Jeetje. Dat is wel veel. Ik leg het hierbij. Je weet maar nooit wat we nog kunnen uitdunnen. 2 van 50 leg ik aan de kant. Want dit gebruik ik toch verder niet meer om in mijn enveloppen te steken. Deze ga ik direct even omwisselen. In ieder geval hopen dat ik hem kan omwisselen in mijn Filofax. Dus die pak ik er even bij. Kijken of ik daar nog een euro in heb zitten. En dat heb ik. Kijk. 1 euro terug. Hoppakee. Weg ermee. Dus die 50 centen zijn eruit. Die 50 centen zijn eruit. En had ik nou, ik had dat nog niet ingedaan volgens mij. Dus laat ik hem er even bij doen. Dan is het 20, 40, 20, 40, 50, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 3.
4 en 145. 145 euro voor mijn auto-onderhoud op dit moment. Het is niet superveel, maar het is in ieder geval een deel. Het is niet dat ik in één keer alles moet ophoesten op het allerlaatste moment. Dat zou echt niet, niet fijn zijn. Nou, volgens mij hebben we hier weinig om uit te dunnen. Ja, daar hebben we niks. Hier ook niet bij moederdag. En bij vakantie hebben we nog wel wat een en ander. En ja, ook ik wil gewoon natuurlijk zo min mogelijk kleingeld in mijn enveloppen hebben. Dus we hadden hier 10, 20, 30, 40, 45. Dus dit laat ik lekker. En dan heb ik 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dus ik haal 4 eruit. Dat laat ik erin. En dan deze 10 euro haal ik eruit. En leg ik aan de kant. En dan doe ik een briefje van 10. Bij. En 10 euro's en zo, dat hou ik ook graag. Dus voor mij hoef ik dat niet echt uit te wisselen. Tenzij het echt een te dik potje wordt. Dus wie weet kom ik nog eens zo ver. En dit is gewoon puur, dit is niet voor, om mijn volledige vakantie te betalen. Dit is gewoon echt om een extraatje te kunnen doen. Op, wanneer we op vakantie zijn. Dus een extra ijsje of... Noem maar op. Een keertje uit eten of zo. Het zou leuk zijn. Dus vakantie heb ik. Back to school. Kan ik daar al wat? Nou, die 2 euro laat ik zitten. Oh, 20, 40, 60 is voor back to school. Samen met die 2 euro. Dus 62 euro had ik in back to school. En schoolgeld. Nou, daar zou ik die 5 euro's kunnen omwisselen. En dat ga ik dan ook zeker doen. Dus die 2 5 euro's. Leg ik even neer. Pak ik een van 10 erbij. En dan doe ik dit even terug. En dat was back to school. Ik leg even het muntgeld aan de zijkant. Ik denk niet dat ik daar heel veel van zou pakken, maar je weet het niet. Ik leg dat even daar neer. Nou, dat is dan ook weer netjes. Even kijken. Nieuwe kleding. Haal ik even kijken 2 van 5 uit. Dus die leg ik weg. Pak ik 1 van 10. Wacht, ik pak die 2. Ik pak een briefje van 20. Waarom niet? En dan eens even kijken. Dan heb ik hier nog muntgeld, 5 euro in totaal. Dus 5 euro haal ik eruit en die doe ik hier weer bij in. Dan zit die ook weer. En dan kijken, renovatie, onze huisrenovatie, 10, 20, 30, 40, 50, dus die doe ik hierbij, en dan 10, 20, 30, 40, dan doe ik gewoon 2, 20,
En waarom niet? Het telt ook nog eens makkelijker. En het geld is gewoon aanwezig. Verjaardagen voor familie en vrienden laat ik zoals het is. Dat is omdat ik dat al in de juiste nominaties heb. Verjaardag thuis. Kijken of ik daar nog wat kleiner in heb zitten. Ik ben 5 euro's voornamelijk nog nodig. Zit daar niet in. En anders zal ik het vast doen met muntgeld weer. Even kijken. 3 euro schiet ik niks mee op. 4,50 schiet ik ook niks mee op. Dus dat doe ik niet. 2, 4, 6, 8, 10 euro. Ja, nou dat kan ik wel doen. Dan heb ik dat maar weer even weg voor nu. Dus in de 2 euro challenges, daar heeft wel 2 euro's in gezeten. Ik ga dat wel uitwisselen voor 10 euro, omdat het gewoon veel makkelijker is. Even zien. Oh kijk, hier heb ik nog euro's. Dat is ook leuk. 2, 4, 6. Ja, ik ga die 2 losse euro's eruit halen. Die wissel ik gewoon voor die 2 euro. Hoppakee. Want euro's ben ik ook nodig. En ik zie hier nog een briefje van 5. En dan schiet ik daar lekker helemaal niks mee op. Dus dat was deze. Hij is wel weer gewoon een stuk dunner. Heerlijk voelt dat aan. Er zit bijna geen muntgeld in. Dat is van korte duur natuurlijk. Want het geld gebruik ik ook gewoon weer. Even kijken. Deze hadden we volgens mij al een keer gedaan. Nee, niet hier. Dit is van mijn dochters. Ik merk dat als ik hier aan het praten ben, dat ik heel anders praat dan dat ik normaal doe. En dat is misschien wel goed ook, want anders praat ik met een behoorlijk accent. En weet ik niet of ik wel of niet altijd goed verstaanbaar ben. Even zien. 10. Wissel ik om voor 20 euro. Want waarom ook niet? Zo, en dan heb ik hier. Oh. 2, 4, 6, 8, 10 euro. Dat is leuk. Want dit kan ik best wel weer gebruiken. Ergens. 10 euro. Dus ik pak even 10 euro. Kijk. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Mijn kinderen liggen net op bed. En die vakantie, nou ja. Ze hebben vakantie. Maar wij gaan verder eigenlijk nergens heen deze vakantie. Dus we doen niet zoveel. We zijn nog met Koningsdag even op de markt geweest, dat wel. De oudste van mijn zus die moest dansen. Dus daar zijn we even wezen kijken. Ik heb hier nog heel veel losse euro's. En in dit mapje vind ik dat ook helemaal niet handig. Het los geld, dus ik haal die hier er even weer uit. Laten we dit wel later ergens anders. Misschien kan ik dat nog wel wisselen in mijn Filofax. Maar ik wissel niet graag alles tegelijk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10 euro aan losse euro's eruit. Die losse euro's ga ik natuurlijk weer even neerleggen. Want ik wil dat ook niet de hele tijd in mijn hand houden. Sorry. Maakt een beetje lawaai. Oh.
hoop niet dat ik mijn kinderen aan het wakker maken ben nu. Die zullen niet blij zijn met mama. Deze is prima zo. Maar voor nu niet. 1, 2, 3. Ik wissel dit. Wel even om voor een paar van 2 euro's. 2, 4 euro's. Maar het scheelt toch weer iets ook in het gewicht. En het pakt toch wat makkelijker dan 4 losse euro's. Maar praat ik heel raar. Ik lijk wel een robotje. 3. Dat laat ik ook zo. Dan heb ik die ook gehad. En dan denk ik dat ik er nu wel zo ongeveer ben. 15. 25. Dat denk ik wel. Want ik heb hier ook nog maar een 5 euro. Dus dan kan ik hier wel 5 euro pakken aan muntgeld. Ik wil niet te veel ervan. Want hij zit al aardig vol met muntgeld. 5 euro. En hier. En zo ook. Ook nog wel wat kunnen pakken. Twee, vier, zes. Zeven, acht, negen, 10 euro. Dus dan haal ik deze 10 euro even uit. En ik ga ook hier voor 5 euro... nog pakken. Zodat ik dan deze helemaal in muntgeld heb. Dat is heel vervelend voor mij, maar dat is dan maar zo. Ik doe daar niet te moeilijk om. Dit heb ik veranderd. Ik heb de pads in mijn Filofax gedaan. En dat is omdat dit is gewoon voor voeding. Dus ik ga hem ook niet meer inkleuren, denk ik. Ik vind hem wel heel mooi, dus misschien dat ik hem later nog wel een keertje uitprint. Als een spaarplan, zeg maar. Maar op dit moment laat ik hem gewoon zo. Ik vind hem zo ook prima. Lekker duidelijk ook wat erin zit en waar het voor bedoeld is. Maar dit is gewoon voor mijn voeding, voor mijn dieren. En ik vind het gewoon makkelijker, toch makkelijker om het in mijn Filofax te hebben. Dus daar is hij weer naar terug. Die is leeg, een bonnetje erin. En hier zit 4 euro in, dus daar doe ik ook niks mee. Sorry. Ja, nou dat. Mijn Filofax wil volgens mij ook niet meer dicht. Nee, dan laten we hem lekker open. Dit geld laat ik zo verder. Ik denk dat ik nu wel ongeveer de juiste nominaties heb. Dat denk ik althans. En ik had van vorige week wat geld overgehouden. En dit geld daarvan is 95 cent. Net niet te wisselen voor een euro. Ik ga dat dan ook niet. Ik ga daar geen geld bij leggen vanuit mijn Filofax. Dit gaat gewoon apart in een apart potje. En dan heb ik hier nog 12 euro. Oh, sorry, ik leg het volgens mij helemaal buiten beeld. 12 euro. En die 12 euro die gaat bij... bij het geld waarmee ik dus morgen de enveloppen ga vullen. En heb ik een doel voor gevonden. Dus dat gaan jullie morgen zien. Dit leg ik even neer.
Mochten jullie mijn filmpjes leuk vinden, doe dan even een duimpje omhoog. Abonneer. Daar ergens. Daar. Abonneer. Daarmee zou je me enorm helpen. En zodat anderen ook dit kanaal kunnen vinden. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ook al was het een beetje rommelig. En ik zie jullie heel snel weer terug. Doeg!